Naast me zit nu Leo Hoek van Dijken. Leo, jij komt uit Moordrecht. Ja. Waar ligt dat? Tussen bij Gouda en Rotterdam. Ga jij van kaas? Een beetje. Zoals wel, er komt ook uit Gouda, geloof ik. Jouw vraag gaat over iets wat al heel lang geleden gebeurd is. Over mummies. Ja. Hoe kom je nou op zo'n vraag? Nou, toen ik 8 jaar was, toen kreeg ik een boek in handen. En daar was alles mee begonnen. En dat boek ging over mummies? Nee, over het oude Egypte. Het oude Egypte. Welke vraag heb jij ons te stellen? Hoe komt het dat mummies eeuwenlang goed blijven? Nou, denk jij natuurlijk dat mummies alleen maar in Egypte gevonden worden. Maar ze schijnen dat ook in Nederland mummies gevonden zijn. Alleen worden ze iets anders geconserveerd. Maar je hoeft niet helemaal naar Egypte toe om iets over mummies te weten te komen. Je kunt ook naar het Rijksmuseum voor Oudheden gaan in Leiden. En daar is Hanneke Bruls en die gaat ons het antwoord geven op de vraag van Leo.